for one out of chosen. Ik weet wel, vroeger, ik ben donker en ik was zo vaak dat veel van mijn neefjes vonden het maar raar. Weet je, ja, die waren into hip-hop en ik luisterde naar rock. Ze hadden zoiets van, ja, wat luister je naar rock? Weet je, en ze vonden me maar een vreemde snijter. Als je ook inspiratiebronnen hebt, dan, ik bedoel, ja, ik ben opgegroeid met Motown en Robert Long. Ja, Robert Long. Maar ja, ik bedoel, ik voornamelijk... Als je dan inspiratie kunt luisteren, toch voornamelijk ben ik toch geïnspireerd door de oude muziek. Nou ja, wat ik al zei, Motown sound. Klinkt misschien heel gek in combinatie met Ingrid the First Child, maar het is voor mij zeker een invloed geweest. Ja, er zijn zoveel dingen, er zijn zoveel muziekstromingen. Het is gewoon op een gegeven moment, je zuigt er gewoon op en nogmaals, het zijn je invloeden en je pakt het op een gegeven moment allemaal samen tot hetgene wat je in Ingrid the First Child doet. Iedereen heeft zijn eigen zijn helden, noem maar op. En ja, en dat zuig je allemaal op. En expressie. Freestyle is gewoon gevoel, gewoon puur gevoel, helemaal niet gebonden aan regels, maar gewoon komt in je op. Soms kan ik niet eens verklaren waarom ik een bepaalde zanglijn verzin. En ook hetzelfde met teksten. Het kan heel gestructureerd zijn, maar het kan ook echt vrij zijn en helemaal niet kloppen met het gevoel wat ik op dat moment heb. Maar gewoon voor de vloeien gewoon zo uit mijn pen. En dat vind ik ook wel prettig, gewoon... Ja, spontaniteit in muziek. Satie's on base, agony rappers and rocking in the place. We put the mad style on your rhyme on screen. Kicking freestyle, wicked, rough and mean. The mad ill flow that we put into the scene. We might act slow, cause we like to smoke the green. We buzz a little hip, we buzz a little hop. Agony of the fish, I rock the house, you don't stop. Dit was het weer voor vandaag. Morgen kan je Agony of the First Child nog een keer horen bij Stadsradio Rotterdam. Tussen 8 en 9. Wij zijn de volgende week weer. Tot dan. Ja. Slaap lekker.